Bij CAO-dag ben ik bij de stand van KPN en daar staat een geweldige zeilboot met allerlei sensoren erin. En dat gaat over het Olympisch team. En Marjon Kooistra, je bent van het Olympisch team. En doen wij het als Nederland nou een beetje? Hoe doen wij het in Nederland op dat gebied? Wij doen het heel erg goed. Wij zijn zelfs de houder van de Nations Cup. Op dit moment zijn wij het best presterende land ter wereld in de Olympische klasse. Oké, zeeklasse. Wij hebben de... En wat is dat voor een race? Dit gaat hier over Olympische Spelen, over Olympische boten. Ja. Deze boot is één van die Olympische klassen. Dat heet de 49er FX. Helemaal bovenin, misschien kan de camera omhoog, staat een F en een X. Dat staat voor Female Extreme. Oh, Female Extreme, oké. Okay, ja. En hoe lang is de race dan en waar wordt het gevaren? Overal, op dit moment zijn onze zeilers in Nieuw-Zeeland, in Auckland, waar volgende week het wereldkampioenschap is. Wij hebben de regerend wereldkampioenen, Annemiek en Annette, en die proberen daar hun titel te verdedigen. Maar uiteraard werken we toe naar de Olympische Spelen volgend jaar in Japan. Ja, want dan is ook daar, die is helemaal onder het, in het kader van 5G, allemaal moderne dingen. Nou, dan gaan we dus die sensorenbak, gaan we nu eens even kijken, hey, wie betaalt dat eigenlijk allemaal? Op dit moment worden wij met name ondersteund door NOC-NSF. Die doen het grootste gedeelte van onze financiering. En onze hoofdsponsor Nationaal Nederlanden. Okay. Gaan we even kijken wat voor techniek er nou eigenlijk in zit. Soet, Douwe is de Embedded Scientist. Wat dat nou weer is. Wat is een Embedded Scientist? De Embedded Scientist die doet alle analyses eigenlijk. Die zorgt ervoor dat dat wat we meten, dat ook weer in hapklare brokken bij coaches en zeilers terechtkomt. Ja. En het is ideaal, hè? Met zeilen, overal sensorbakken en tijdens de wedstrijd zie je alle informatie en weet je precies overal wat er gebeurt met de wind, met de stroming, dit en dit. En hoef je eigenlijk bijna niks meer te doen. Was het maar? Nee, zo is het niet. Nee, het is juist zo, bij het zeilen tijdens de wedstrijden gaat het helemaal back to basics. Iedereen krijgt zijn zonder sensoriek, zonder alleen tijd en kompas is aan boord. De stuurman en de bemanning mag niks weten over al die data. Mogen niks weten, moeten alles zelf doen, geen contact met de coach. Maar tijdens trainingen gebruiken we de data en de sensoriek om juist sneller te kunnen leren. Ja. En tijdens de wedstrijden mag je wel die data zeg maar uitlezen en opslaan en later weer teruglezen? Een deel van de data. Dus we hebben vaak GPS-tracking, maar we hebben niet de sensoren die op het roer zitten. En meen je niet? Dat is nou eenmaal zo. Jezus mina, bij de grote schepen is dat wel zo? Bij grote boten zijn er veel meer mogelijkheden en veel meer dingen toegestaan. Dus je moet weten en leren en, dan, en daarna in de wedstrijd moet je het allemaal zonder doen. Ja, dus we moeten ook zorgen dat ze niet afhankelijk worden van de data, maar dat ze echt gewoon beter worden, sneller leren en dan... En dan moet je het in het echt moet je het gewoon zelf doen. Wat voor sensoren heb je hier? We hebben de basis, gewoon GPS-data, waar vaart iemand heen. Ja. Maar we hebben ook sensoren op het roer staan om te kijken hoe mensen nou sturen, welke frequentie, welke amplitudes. Ook goed om te vergelijken met elkaar. Ja. We hebben sensoren aan het zeil zitten om de spanning in de zeilen te meten. Waar zitten die sensoren, laten zien? Achter op de giek. Achter op de giek, daar ga ik eens even heen lopen. En wat zijn dat voor sensoren eigenlijk? Die meten kracht of zo? Die meten krachten. Op het roer zitten ze ook. Waar zit er nou een? Ja, hij zit er, ik moet eerlijk toegeven, hij zit er vandaag niet op. Want hij is op trainingskamp naar Nieuw-Zeeland. Oh ja. Deze set die gaat binnenkort richting Gran Canaria voor trainingskamp. Ja, zo zijn we overal. Het is natuurlijk hartstikke moeilijk om al die sensoren. Je hebt geen power, dus alles moet met batterijen, neem ik aan. Alles batterijen, alles wireless. Want je kunt ook niet echt kabels trekken. Ja. Maar ook alles wireless charging, omdat anders... Elke connector met zout water, zand, wordt vies, roest binnen een week weg. Dus op die manier is ook het hele systeem ingericht dat het ook bruikbaar blijft. Ja. Ik zag hier eigenlijk een leuke, de kleine schermpjes die hier hebben. Ja. Nou heb je hier zo'n leuk schermpje, een touchscreen neem ik aan, maar hoe moet je dat nou bedienen? We bedienen dat, het is geen touchscreen, maar we bedienen het met een magneetje. Dus we kunnen met een magneetje kunnen we hem aan en uitzetten. Hij heeft low battery, hij staat al de hele dag aan. Ja. En het is te bedienen met een magneetje, zodat je, Dat werkt altijd met inderdaad dat soort zaken. Dat werkt altijd, ja. Okay. En dan, waar haal je die data, hoe krijg je die data, wat is de connectie tussen al die verschillende dingen? Wat gebruik je het netwerk? Het scherm functioneert als server aan boord. Ja. Alle sensoren communiceren via Bluetooth. Ja. En de server die stuurt het door naar de coachboot. De coach en de analist. Oh, je zit ernaast eigenlijk. Hoe ver mag die afstand zijn? 500 meter. Daarna wordt het, gaat via radiofrequentie wordt het verstuurd. En in de coach zit ik al. Volg ik de zeilers met de tablet. Kan ik stukken opslaan. Analyse doen over bepaalde trajecten. En dan de data terugkoppelen aan de hand van de doelstellingen. Ja.
En hoeveel weet je nou meer eigenlijk, dankzij al die data? Ja, we weten heel veel meer. Met name omdat het een gevoelsport is. Mensen moeten ook altijd terug naar hun gevoel. Maar ook met name als we samen trainen, heb je twee mensen die over gevoel gaan praten. Ja, gevoel kan je niet vergelijken. Voor de een is meer, is voor de ander minder. En nu kunnen we gewoon zeggen, nou ja, wat jij vandaag doet is zoveel. Jij doet meer. Ja. Het voelt voor jou misschien als minder, maar je doet meer. Dus wil je die anderen kunnen kopiëren, moet je gewoon andere dingen gaan doen. En dat kunnen we nu hard maken en dat kon in het verleden niet. Ja. Je bent dus Olympisch kampioen tot nu toe, of zo? Nou, we zijn het best presterende zeiland. We gaan volgend jaar 6 klassen naar de Olympische Spelen. En eigenlijk is iedereen of medaillewinnaar, nummer 1 van de wereld, of voormalig wereldkampioen. Dus, Nou, top. Gaan we eens even kijken het netwerk wat hierachter zit. Zo, Feiko Gorter, je bent van KPN. Wat doe je daar? Ik werk voor KPN ICT Consulting. Ik ben een Internet of Things specialist. Wauw, echt een Internet of Things specialist. Jij zit echt helemaal in de up-and-coming things. Dus je weet alles van sensoren en de connectie naar en de opslag van data en dat soort dingen? Zover als je alles kan weten, hoop ik dat ik, verwacht ik dat ik bijna alles weet. Ja, ja. Wat doen jullie hier met deze boot eigenlijk? Wat is jullie rol hierin? Deze boot zit natuurlijk ver uit op zee. Ze gaan tot 5 mijl varen ze uit zee. Voor ons vanuit KPN is het natuurlijk een hele uitdaging om te kijken van hoe zorgen we er nou voor dat we zelfs zo ver uit zee of soms nog veel verder, hoe zorgen we ervoor dat we toch nog kunnen verbinden? Goede snelle connectie, ook met videostreams, AIB. Absoluut, absoluut. Dat is zeker de vraag die ze hebben inderdaad. Dus we zijn nu al aan het kijken naar 5G technieken en 5G compatible technieken. In dit verhaal gebruiken we LTM, een type netwerk. Kleine broer. Het is niet LoRa eigenlijk, want jullie waren een van de eerste die met het LoRa netwerk kwam. Echt heel goedkoop en heel makkelijk en ook schalend over heel Nederland kun je al die apparaten voor een paar euro per jaar kun je volgen. Maar je kunt het ook via LTE, het normale netwerk, kun je het ook doen. Absoluut, ja. LTE is inderdaad het 4G-netwerk. En wat we hier ook gebruikt is ons nieuwe LTE-M-netwerk. En dat moet je zien als een soort van kleiner broertje van 4G. Maar dan heel specifiek voor apparaten, hè, waar je telefoon elke avond aan de stroom moet hangen, want hij moet weer opnieuw worden opgeladen. Moet je nagaan dat dit netwerk, alhoewel het lijkt op een soort van 4G, in staat is om met één batterij een jaar lang in bijvoorbeeld de kruipruimte te liggen. Nou, dat zie ik je telefoon nog niet zo snel doen. Er zitten allemaal mooiigheden in dat netwerk om dat te faciliteren en ervoor zorgen dat het zo stroomzuinig is. Het is een voorbeeld hier, wat is dit voor een ding? Hier kijken we naar een windmeter. Natuurlijk, als het gaat om het zeilen is wind een must, is hartstikke belangrijk. Als we willen weten wat voor prestaties heeft een zeiler, dan wordt het natuurlijk afgezet ten opzichte van wat doet de wind. Ja. Even kijken, hier zie ik een mooi dashboard. Dus hoe komt dit nou hier terecht, zeg maar, die informatie van die windmeter? Deze informatie gaat dus over het LTEM-netwerk. Wordt eens per seconde wordt die geüpdate. Dus de informatie die hier zit, is daadwerkelijk hier in de beurs van Berlage. Enorme windspeed, dames en heren. Dus ik kan eigenlijk even van... En dan krijg ik over een minuut, komt dit nou tevoorschijn? Maar goed, dus het komt dan binnen, wordt opgezet. En dat gaat via LTEM, gaat dat naar hier naartoe? Ja, ja, klopt. Via deze dashboard wordt gewoon elke 10 seconden geüpdate. Ja. Dus inderdaad, over 10 seconden gaan we hier straks een piekje zien. Ja. Maar we kunnen, elke seconde komt er een nieuw signaal binnen. Ja. En we kunnen ook real-time meekijken met wat gebeurt hier allemaal inderdaad. En dan ben ik heel benieuwd. Je hebt LoRa. En je hebt LTE. Wat is het verschil tussen die twee en wanneer gebruik je het ene en wanneer gebruik je het andere? Ja, hele goede vraag. Dankjewel. Het LoRa-netwerk is nog veel meer low power dan het LTE-netwerk. En het LTE. Daar kun je 5 jaar met een batterij doen, zeg maar. Kan je nog wel 10 jaar meedoen met een batterij? Ja, ja. LTE-M, dat zit daarboven. Is het ook duurder dat LTE-M? Want dat LoRa is echt spotgoedkoop. 4 euro een jaar lang een apparaat in de gaten houden, vind ik echt gewoon een koopje. En 7 euro, als ik me goed herinner, met plaatsbepaling. Dan kun je ook nog een beetje waar het is. Dus LoRa is wat dat betreft een workhorse. Is dat LTE-M net zo goedkoop of net zo duur of meer? Hangt natuurlijk alles vanaf met hoeveel data wil je verzenden. Voor kleine data hoeveelheden waar LTE-M-netwerk ook heel goed in is, is het niet duur. Okay. Net zo duur als LoRa of 2 keer zo duur? Of,
Durf ik zo even niet. Ja, nee, dat hangt af van de propositie. Dat hangt af met welke sales manager en dingen allemaal, dat soort zaken. Maar goed, dezelfde orde van grootte kan dat dus inderdaad zeg maar zijn. Heb jij nou gemerkt in deze implementatie dat LoRa, is dat nou makkelijker of moeilijker dan LTE-M? Ze hebben allebei hun eigen, als het gaat om implementatie, hè, dan zit je echt in de specialisme. Ja. Ze hebben allebei hun eigen karakteristieken. En dan zie je dat LTE-M weer heel anders reageert. LoRa is vaak maar een eenrichtingsverkeer richting de zendmast van KPN. LTE-M kan je heel goed berichten terugsturen. Je kan hem laten ontvangen. Je kan weer je hebt eigenlijk veel meer geavanceerdere opties als hoe regel ik dat een apparaatje even uitgaat en later weer aangaat, of dat hij ook goed blijft doorwerken, ook al heeft hij even geen connectie. Het is gewoon de standaard die overal in Europa werkt. LoRa is in een paar landen en LTE-M, dat werkt echt in principe overal. Is het nu ook overal operationeel in Nederland? In Nederland is het absoluut overal operationeel. Wij waren de eerste als KPN die in Europa LTE-M hebben uitgerold. Er zijn nog steeds landen bezig om dat uit te rollen. Dus het is nu nog niet helemaal overal in Europa. Maar wij waren de eerste en we zien nu steeds verder zien we dit uitgroeien. En steeds meer landen zien we dit adopteren. Okay. Nou, dit was eventjes dus de sensorenbak van het Olympisch Comité. Die gaat dus, zeg maar, hopelijk in 2020 gaat die medailles halen. Dankzij al die sensoren waardoor ze leren. Maar uiteindelijk moeten de mensen het toch weer gewoon zelf doen. Maar je hebt wel slimme netwerken en slimme sensoren nodig. Oké, dit was CIO Dag 2019.